Vandaag gaan we samen kijken naar de grappigste design fails. En deze mensen hadden letterlijk maar één taak. Het design moest kloppen. Maar die ene taak blijkt dus lastiger te zijn dan gedacht. Als allereerste hebben we deze doekjes. Ik denk dat mensen al heel gauw zien wat er mis mee is. En voor de mensen die het nog niet kunnen zien, wat ik haast niet kan bedenken. Want het is zo duidelijk. Maar de mond van deze teddybeer lijkt net op een geslachtsdeel. Degene die dit heeft gemaakt is namelijk één ding vergeten. Mensen openen het pakje. En uiteindelijk krijg je dan dit. Een teddybeer met een geslachtsdeel. Dat is denk ik niet helemaal de bedoeling. Of misschien was het juist wel de bedoeling. En heeft een of andere sneaky guy expres dit design zo gemaakt. Als dat het geval is hij wel echt een grote legend. Als volgende hebben we deze doos voor een luchtbed. En ik weet vrijwel zeker dat deze guy het verkeerd gebruikt. Ik bedoel, hij ligt op het gras en legt zijn magazine op het luchtbed. Volgens mij moet het toch net andersom. Maar echt handig om op de doos te zetten. Nou ja, het magazine ligt tenminste wel comfortabel. En de volgende is ook echt zo stom en grappig tegelijk. Dit is namelijk een machine die automatisch papier geeft. Zodra je hand er langs doet. Maar dit hebben ze dus geïnstalleerd boven de automatische kraan. Dus het papier activeert ook automatisch elke keer de kraan. En dat is nou niet echt handig wanneer je handen juist wil drogen. En dit hier is echt te stom voor woorden. Er staat duidelijk 5 bananen. Maar hoeveel bananen tellen we? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hoe maak je zo'n fout in een kinderboek? Ik bedoel, dat is toch echt niet moeilijk? En dit is toch ook weer te stom voor woorden. Links heb je de mannen-wc, rechts heb je de vrouwen-wc. Maar om de muurschildering is het precies andersom. Daar raak je toch echt super erg van in de war. Het is gewoon een valstrik. En deze hond hebben ze ook echt de perfecte plek gegeven. Het lijkt namelijk net alsof de twee kinderen aan zijn geslachtsdeel zitten. En hij zit erachter gewoon van... Arme hond. Oké, wow. En bij de volgende zag ik eerst niet eens dat er wat mis was met de foto. Maar we hebben dus deze foto van 3 mensen die ijsjes zitten te eten. En ik dacht eerst van, maar wacht, ik zie gewoon niks. Toen ging ik inzoomen, zag ik eigenlijk nog steeds niks. Maar dat kan ook gewoon komen doordat ik blind ben. Gingen we nog een keer inzoomen. Maar hij houdt het ijsje dus vast op het ijsje. Welke barbaar doet dit? Oh. Dit moet vast ook zo'n guy zijn die een hap van zijn burrito in het midden neemt. Of die een KitKat zo hap in één keer bijt. Dat doe je gewoon niet, mensen. Dat doe je gewoon niet. Zeg maar, waarom? Ook gewoon. Ik snap ook echt niet hoe dit dan goedgekeurd kan worden als advertentie. Of misschien zagen ze het gewoon niet zoals ik. Maar het ziet er gewoon zo stom uit wanneer je het dus ziet. En deze reclame is misschien ook niet heel handig. Er staat namelijk over 50 meter die kant op is de McDonald's. Maar ze hebben dat dus gezet op een draaiende paal. Dat begrijp ik echt niet. Hallo. Dus ja, welke kant was de McDonald's ook alweer? Of dit is juist weer een hele slimme design truc. Dan moet je dus eerst calorieën verbranden door links, rechts te lopen. En ja, misschien was dat het idee wel achter. Of nou ja, eigenlijk gewoon niet. En hier tissues uittrekken, ja, voelt een beetje raar. Het lijkt namelijk net alsof de tissues uit de kont van Spider-Man komen. En toevallig schiet Spider-Man ook witte spinnenwebben uit zijn handen. En deze tissue is ook wit. Nou ja, 1 plus 1 is 2. Niet heel handig. En als volgende hebben we een doolhofpuzzel. Maar het is dus eigenlijk niet echt een doolhof, want het antwoord is, ja, vrij makkelijk. Hier is ook niet heel goed over nagedacht. Waarschijnlijk waren ze dus vergeten één klein stukje dicht te maken. Maar dan heb je zo'n heel doolhof gemaakt voor niks eigenlijk. Want iedereen doet gewoon... Joep, en dan ben je er. Ook wel grappig dat daarboven gewoon staat. Amazing. Met een leuke woordgrap. Nou, de doolhof is dus niet heel amazing. En hier hebben we een advertentie voor Turkish Airlines. Maar de plaatsing is dan misschien ook niet echt helemaal optimaal. Het lijkt namelijk net alsof dit vliegtuig neerstort. Ja, misschien is Turkish Airlines toch niet de beste optie. En als volgende hebben we deze schroevendraaier set. En daarop staat waarschuwing. Maar daaronder staat gelijk made in China. Ik denk dat dit misschien expres is gedaan of niet. Haha, haha. Of deze advertentie dan. Citroenen. Perfect voor sinaasappelsap. Wacht, wat? Mijn hersenen slaan even op hol. Wanneer het leven je citroenen geeft, maak je sinaasappelsap. Juist hem. En als volgende hebben we deze kraan, waarbij het alles of niets is. Hoe zag je hem namelijk ook draait, alles spuit er in één keer keihard uit. Dus er is geen middenweg. Het is of je krijgt niks, of je krijgt alles in één keer. Niet altijd even handig. Oké, en als volgende hebben we deze glijbaan met 3 uiteindes. Ik bedoel, het idee was wellicht leuk bedacht. Het ziet er ook leuk uit. Maar je moet dus even beseffen. Stel je voor, je gaat van deze glijbaan afglijden. En je komt net een beetje verkeerd uit. Want ja, er is maar één plek waar je van kunt starten. De kans is best wel groot dat je tegen zo'n split aankomt. En dat lijkt me nou niet echt bepaald fijn. Zeker voor kinderen. Aangezien de speeltuin toch veilig moet zijn en zo. Nou, dit lijkt me niet echt bepaald veilig. Dan kom je tegen zo'n split, val je voorover, val je van die glijbaan. Nee, niet heel slim bedacht. Deze klokkenwinkel heeft ook niet echt heel goed nagedacht. Ze hebben de L namelijk in de O gezet. En wat komt er dan te staan? Klok... of kok. Dat is niet heel handig. Misschien kwamen ze er tijdens het plaatsen gewoon achter van... Oh shit, de letters zijn te groot. Wat doen we, mensen? Ik heb de oplossing. We zetten de L in de O. En toen kwam dit idee. En
het lijkt erop dat we vandaag veel vieze grappen hebben. Want we hebben namelijk ook dit ijsje. Zodra het ijsje begint te smelten, komt er namelijk een interessante vorm uit. Ja, je ziet het of je ziet het niet. Ik denk dat de meesten het wel zien. Kinderijsjes zijn tegenwoordig een beetje veranderd. Laten we gewoon weer doorgaan. En hier al hebben we een goede doelenwagen. En wat staat erop? Practice your kills. Nou, daar hoort denk ik skills te staan. Maar nu staat er gewoon op van... Hey yo, oefen even met mensen te vermoorden. Goeie promo voor een goed doel. En dit is ook echt gewoon weer ongelofelijk. Dit is het logo van een katholieke school. Ja, nee, dit is hem gewoon niet, mensen. Dit is hem gewoon niet. Ik denk dat het moet voorstellen als iemand die bidt. Maar het lijkt ook wel op iets anders. We gaan weer door. En in deze dierentuin hebben ze iets leuks bedacht voor de prullenbakken. Er staan namelijk allemaal dieren op met wat ze gevoerd willen krijgen. Voer mij aarde. Voer mij plastic en blikken. Voer mij eten en papier. Ja, dit lijkt me nou niet echt handig om aan kinderen te leren. Ik denk niet dat de dieren dat heel fijn zullen vinden. En wat is dit dan voor idee? We hebben gewoon weer een dierentuin met een soort attractie. En er staat, til omhoog en ruik. Nou, ik weet niet of ik dat daadwerkelijk zou willen doen. Wat is dit voor idee? En ik vraag me nu ook echt af wat je dan gaat ruiken. Ga je dan gewoon letterlijk scheid ruiken of zo? Gewoon nee. En deze waterglijbaan hebben we ooit al eens in een video gehad. Maar hier is hij nog een keer. Maar deze is dus ook niet echt optimaal gedesigned. Een beetje gevaarlijk. Je vliegt gewoon keihard uit de bocht. En dit hier is zo'n slecht idee. Like, dit snap ik echt niet. Hand sanitizer met snoepgeur. Wil je kinderen vergiftigen of zo? Een kind pakt dat ding, denkt, oh, het ruikt odig is naar snoep. Laat ik het proeven. Nee, wat is er mis met jullie? En ook nog superleuk adverteren met allemaal snoep op de verpakking. Ik denk gewoon niet dat dit een goed idee is. En dit is ook echt een beetje een raar design. Ik snap hem namelijk eerst ook al niet. Dus stel je voor je ziet als eerste het linkerraam. Die voor succes. Wacht, wat? Doodgaan voor succes, wat? Maar dan zie je het tweede raam rechts. Cell suffering. En dan denk je, wat? Maar het hoort dus te zijn, diesel, voor successful living. Ja, dit is toch geen logisch design gewoon? Ook omdat het raam gewoon niet tegen elkaar staat. En dit is ook weer gewoon zo stom, mensen. Dit zijn namelijk luiers van baby's van een best wel bekend merk. Namelijk Pampers. Maar bij de ene worden de luiers in de mond gepropt van een baby. Bij de andere wordt het in zijn oog gestoken. Oh, oké. Okay. Dus alleen de sensitive luiers mogen in ogen worden gestoken. Duidelijk, thanks. En hier hebben we een Disney prinses stoel design. Waarbij je dus de hoofdleuning kan aanpassen. Ja, daar is misschien ook niet al te goed over nagedacht bij het design. Want nu hebben we een girafprinses. Ook leuk, maar ik weet niet of je daarvoor wilde gaan. En ik weet niet wie dit bedacht heeft, maar dit is dus bleekmiddel. Maar het lijkt super erg op cornflakes. Wie heeft dit bedacht en waarom? Weet je soms expres dat mensen per ongeluk bleekmiddel kopen? Denken dat het cornflakes zijn. Maar ja, ik denk dat je daar wel snel genoeg achter komt zodra je het ruikt. Open, 24 uur, 7 dagen per week. Maar gesloten tussen 2 uur en 5 uur 's nachts. Van vrijdag tot en met zondag. Wacht, oké. Oké, wat? Dus niet 24 uur per dag, 7 dagen per week open? Oké. Hele onduidelijke advertentie weer. Volgens mij snappen ze niet helemaal het concept van 24 uur open, 7 dagen per week. Ja. Oh mijn god. En de volgende is echt gewoon zo erg. Zeg maar, dit verzin je oprecht gewoon niet. Wij staan allemaal op tegen kanker. En jij? En er zet ze een man bij in een rolstoel. Ja. Hij kan letterlijk niet staan. Dit is toch zo verkeerd? Nou ja, zijn antwoord is duidelijk. Hij staat niet op. En dit design valt ook wel een beetje... Arr! Kom maar spelen, kinderen. Misschien moet zijn zwaard nog iets meer opgepompt worden. Maar vanuit deze hoek ziet het er een beetje verkeerd uit. En dit hier is zijn evacuatieplan. Voor als er een ernstig noodgeval is of zo en je moet vluchten. Nou is dit plan erg lekker leesbaar. Maar echt heel erg leesbaar. En dit moet dan belangrijke informatie voorstellen die je leven zou kunnen redden. Ja, heel nice gedaan. Ze konden het op zijn minst gewoon in zwarte letters doen. En dit valt gewoon zo erg. Ten eerste is het super moeilijk om zo in je huis te komen. En stel je voor je komt uit je huis en je vergeet even dat er zeg maar zo'n stuk zit. En bam, je pleurt gewoon. Dit is dus ook echt niet handig. En als allerlaatste weet ik nou niet of dit een fail is. Want deze borden geven aan waar de wc is. Maar wel heel precies. Het rechterbord geeft 10 meter aan. Het linkerbord geeft 11 meter aan. Ja, dat is echt heel erg specifiek. Dus technisch gezien is het niet echt een design fail. Laat anders even weten in de comments wat jullie hiervan denken. Maar ja goed mensen, dat was eigenlijk weer voor deze video. Like deze video als je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En yo, dan zou ik zeggen later. Yep.